Genomineerde zakenvrouwen Noord-Limburg. De Barmansson blijft fractieleider VVD. Het is vandaag 5 maart, dit is het PLA Maasjournaal. Kiki Jaspers, eigenaar van fotografie Kiki in Venray, en Masha Ronge, eigenaar van tegelzettersbedrijf Ronge in Venray, zijn genomineerd voor de titel Zakenvrouw Noord-Limburg 2015. De afgelopen weken werden zakenvrouwen uit Noord-Limburg voorgedragen voor deze prijs. Hieruit volgde een selectie van 5 ondernemers. Kiki en Masha zijn als Venrays ondernemers trots op deze nominatie. Ben je verrast? Ja, heel erg. Ja, ik had dit totaal niet aanzien komen. Ik was erg blij verrast. Het was niet verwacht. En het kwam uit een onverwachte hoek inderdaad. Maar ik was erg blij. Of u nu kort of langer bezig bent als ondernemer, er gaat altijd een verhaal aan vooraf. Wij zijn een tegelzettersbedrijf, al vanaf 1985, dus dit jaar 30 jaar. En wij maken eigenlijk complete badkamers van A tot Z. Ik ben nu fulltime 3 jaar voor mezelf bezig en in 2012 ben ik gestart. In het begin ben ik als fotograaf begonnen met alles, dus alles op het gebied van fotografie. Na een jaar heb ik heel bewust de keus gemaakt om te gaan specialiseren en ben ik echt de zakelijke markt opgegaan. Onderscheidend vermogen en ook doorzettingsvermogen blijken van belang te zijn om zowel ondernemer als zakenvrouw te zijn. Ik denk het wel. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is dat je als ondernemer, ook als fotograaf, heel bewust een keus maakt van wat wil je gaan doen, welke behoefte is er bij je klanten en daarin ook echt een keuze maken om die weg in te gaan. En het heeft mij in ieder geval echt heel veel gebracht. Ja. Ik denk de creativiteit en de vrouwelijke touch eigenlijk, want het is toch een mannenwereld waar je in zit en waar je te maken mee hebt. En ja, als vrouw zijn weet je dat toch misschien een andere schoen aan te geven. Een aspect dat bij deze verkiezing altijd naar voren komt, is hoe het ervaren wordt een vrouwelijke ondernemer te zijn. Voel je je als zakenvrouw geaccepteerd? Ja, daar kan ik eigenlijk geen ander antwoord op geven als ja. Ik voel me nu inderdaad geaccepteerd. Dat is een hele periode terug. Ja, dan praat ik over 10, 12 jaar terug. Was dat inderdaad moeilijker. Dan ben je natuurlijk een stuk jonger en dan komen er dan toch klanten binnen. En dan dat je af en toe de vraag krijgt van ik wil de baas spreken. En dan dat ben ik. Oké. Als gekozen Venrayse ondernemers kijken Masha en Kiki met gepaste trots en bescheidenheid uit naar het vervolg. En mocht je winnen, ja, dat is een extra bijzonder jubileumjaar dan. Dan is het groot feest. Ja, dat is zeker leuk. Maar nogmaals, ik verwacht er niet, ik verwacht er niet zo heel veel van. Wel dat ik het wel natuurlijk hartstikke leuk vind, maar ja, de nominatie, wat ik net al zei, dat is al een hele eer. Dus. Ik ben echt gewoon al heel erg vereerd dat ik sowieso voorgedragen ben. Dat ik door de eerste ronde ben gekomen en dat ik nu bij de laatste 5 zit. Ja, dat is zo'n grote eer, zo'n groot compliment. Daar geniet ik enorm van. Op 12 maart zullen uit de longlist van de 5 genomineerden 3 finalisten gekozen worden. Op 21 mei 2015 zal door Stichting Zakenvrouw Noord-Limburg voor de 4e keer een onderscheiding uitgereikt worden aan de meest inspirerende zakenvrouw van Noord-Limburg. Bezoekers van Raceway Venray kunnen in het nieuwe autosportseizoen over een verbeterde toegangsweg het circuit aan de Pilweg in IJsselstein bereiken. De gemeente Venray, de provincie Limburg en circuiteigenaar Harry Maassen hebben de handen ineengeslagen en de onverharde toegangsweg van een asfaltlaag voorzien. Het circuit aan de Pilweg trekt jaarlijks tienduizenden bezoekers en vele coureurs uit binnen- en buitenland die hier hun sport beoefenen. Zij moesten tot voor kort over een stoffige zandweg naar het circuit. Geen passende entree voor een accommodatie die Venray in heel Europa op de kaart zet, vond circuiteigenaar Harry Maassen. De toegangsweg is echter eigendom van de gemeente. Zij heeft het geld niet en heeft bovendien in haar beleid het afstoten van verharde wegen opgenomen. Door samen op te trekken met de provincie en de circuiteigenaar en de kosten te delen, kon de 600 meter lange toegangsweg toch worden verhard. Zaterdag 7 maart stappen Ike Busser en Patrick van der Broek elk in een BRL-raceauto om de weg met de nodige paardenkrachten in te wijden. De volgende dag vinden op het circuit kartwedstrijden plaats.
De eerste autoraces staan met Pasen op het programma. De tweekoppige VVD-fractie blijft in de raadsperiode 2014-2018 intact. De eerder aangekondigde wisseling van de wacht in het voorjaar van 2016 gaat niet door. Fractieleider Ingeborg de Barbanson zou dan plaats moeten maken voor nieuwkomer Mariska Versleijen. Vanwege haar studie en werk heeft Versleijen zich onlangs teruggetrokken als kandidaatsraadslid. Zij zou halverwege deze raadsperiode het stokje als fractieleider overnemen. Dat besliste de ledenvergadering van de VVD in november 2013. Ingeborg de Barbanson is blij dat ze over een jaar niet haar plaats hoeft af te staan. In de gemeente Venray zijn veel meer bouwplannen dan aan woningen nodig zijn. Volgens de laatste prognoses van onderzoeksbureau Etiel is er in de komende 15 jaar behoefte aan zo'n 1200 nieuwe woningen, terwijl er nieuwbouwplannen op de plank liggen voor bijna 1800 huizen. Dit betekent uitstel of afstel van circa 600 woningen. In de dorpen valt het overschot nog mee. In Merselo, Oostrum, Smakt en IJsselstein dreigt zelfs een tekort. Het overschot is het grootst met 470 woningen in Venray. Etiel baseert de woningbehoeftecijfers op de ontwikkelingen van het aantal inwoners en huishoudens. Tot zover dit Peel en Maas-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Vrijdag is er om 7 uur weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond zijn er wolkenvelden en brede opklaringen. Het is vrij helder en het koelt af tot ongeveer 2 graden. Aankomende nacht is het ook helder en droog met de kans op lichte vorst tegen en in de ochtend. Morgen overdag is het half tot zwaar bewolkt. Tijdens de zonnige periode kan het 's middags zo'n 10 graden worden. Een fijne avond en tot morgen.